Dit is Klaas. Oh, en dit is Bente. Door corona kunnen we erdoor natuurlijk. En daarom proberen we thuis maar de gekste dingen uit. Dit is Mooi Thuis. Zo, jullie ben ik net thuis, maar wel mooi dichtbij huis. Ja, want we gaan namelijk proberen een wintersport na te bootsen. Tenminste, dat is het idee. De uitvoering, dat is een tweede. Een belangrijk ingrediënt voor een wintersport, bin bergen. Check. Dat weer al het beste klim, maar nou over naar het echte werk. Ik zal vast in de handen heeft. En ik zie daar een mooie heuvel erachter. Berg. Ik zie daar een mooie berg. Dit kan alleen maar goed gaan. Ja, de eerste heuvel dat wie niks. Die tweede, daar is het ook wel van nou. Ja, doe liever dan ik. Ik doe dat tegen de hand. Dan hebben we die eerste nog even wat gladder kunnen maken. Ik heb namelijk op Google opzocht. Hij heeft het weer op Google opzocht. Ja, heb ik even opzocht hoe sneakers maken. Dus we gaan even sneer maken en dan maken we die even wat gladder. Om sneer te maken hebben we nodig tarwebloem, scheerschuim. En dat pleuren we allemaal in deze emmer en dan hopen we dat we sneer hebben. Ik dacht, misschien is het een idee als we de onderkant inspannen. Komt vast goed. Nou Bente, wat denk je ervan? Nou, dit is helemaal niks. Ik dacht echt dat het zou lukken hoor. Maar nee. Nou is toch een beetje het gevoel dat die wintersport mislukt is, of niet? Ja, een beetje wel ja. Misschien kunnen we het erom naar mijn favoriete onderdeel. Ik denk dat we naar de apres-ski moeten. Yes! Als ik 2 keer in mijn hand klap, Nou. maar eens opletten. We binnen! Perfect! Hoppa, ik heb hier voor geregeld snaps Perfect! met het feest te beginnen. Hey, proost! Ich bin so schön, ich bin so toll, ich bin der Anton aus Tirol. Meine Gigerschlanken Baden sind der Wahnsinn wie die Madeln, meine Figur, ein Wunder der Natur. Ich bin so stolz und auch so wild, ich treibe es heiß und eisgekühlt. Conclusie! Wat een succes! Wat een succes inderdaad! Maar- Oh. Vooral de apres-ski. Ja, dat is ook wel het leukste deel toch? Dit is waarom mensen op skivakantie gaan Ja, toch? en weet je wat leuk is? Mensen kennen dit thuis ik gewoon dan. Ja. Ze kunnen gewoon thuis een apres-ski organiseren. Gewoon met jou meestal, maar proost. Sie hatte nur noch Schuhe an.